Bestuur nou vir Team Warriors. Wie die 3 gedruk? Rico, skoopbordman, Eistad. Kali. Goeie nou, ja. Rico. Quarterfinals wat al reeds confirm is as volg. Bethlehem Stars versus Liberty Whip. Most Wanted versus D-Block Warriors. Você botar como dames en heren, onze die Liberty Whip se kaptein Fabio, dat is jij. Laatst jaar heb jij die tournament ik denk 1 keer gevat. 1 keer. Maar jij die tournament hij is naar huis toe gevat. En net daar heb je zomaar weer die beach toernooi gevat. Wat zal jij zeggen? Wat maakt voor jullie vandaag meer honger als een ander span om hij 10.000 naar huis toe te gaan? Ja, dat wil ik het jullie wat voor zo. We komen in enjoy. Als we die tournament vat, moet je gespannen spelen. Je elkaar helpen, je elkaar back op die decisions wat die players maken. En wij gaan dus beter aan naar die final toe om een stukje te vatten. Hoe zal jij nou zeggen, wat heeft jullie, wat die andere spannen niet heeft? As ik baie different wat die ander spanne as ons ziet, maar ons bond met elkaar en ons staan elkaar kwijt. Zij, man, mijn maat, ik zeg voor alle sterkte, je speelt in Bethlehem Stars, de Square span, Square praat iets van 20.000 rand, nou contant, as jij recht. Op die oomlik het ik die contant niet, zo, ik ga die voor mij. As mijn maat, alle sterkte. Op je merk. Natuurlijk het ook voor Kevin. Hij is ook zijn beste, daar een black-label in zijn hand is. Die acties wat hij geeft als kardinaal, dat is doeltreffend. Kevin, kan jij gewoon net nader staan? Hoe zal jij zeggen, Kevin? Kan ik nou hier een rode geest terug? Hoe zal jij zeggen, wat gaan jullie vandaag verschillen maken om met 10.000 rand een huiverslied te houden? Als je baie wat ons kan maken, weet je niet, over het plan. Jij zegt je hebt een plan, verduidelijken voor ons voor 10 punten, hoe lijkt hij plan? Die plan is opgetreden. Deze review wordt je zo zeggen, maar je kan doen, maar je gaat doen, dan gaan we beter als je doet. Goeie actie. Wat zou jij zeggen, jij en Roy komen al 800 jaar samen als coaches en ik weet dat is een bond wat ik op vrije kan horen. Wat heb jij en Roy toen besluit, jullie gaan maar nog weer in mannetjes terug bij elkaar brengen. Man, die mannetjes is dan ook het man net zo aan de sideline. Ook wel het dokter die acties wat er kan. Maar alles aan jou over, en ik zie dat het doet nog wel goed.
Also voorkeur wat voorsluiten dat jullie levenslang contract uitgevoerd. Dat was een lange baan en dat waren of dat was net een roemer. Zal ik zeggen, jongen. Geef het mij dank, jongen. Zij staat voet op die bed, dat zij rijden. Als zij tijd van die haar moet die stressen. Als die bed niet met haar komt vanavond. Moet die stressen, ik zie moet die stressen. Zij blij op stress, voor wat, voor hoe komt. Ik zie relax, hoe vast zoals voor wat toekomst. Zij vraag was niks, pak je zak, ja ons poepom. Ja ons poepom. Ja, ons poepom. Zij gaat aan niet, zij zoekt aan het inzien. Slaat dat bak en ik slaat het te dinten. Lekker lijf en ik moet het gerinderd. Haar in license op moet ik geïnderd. Eens is stress van de ex, voel of vindt het. Eens is stress van de ex, voel of vindt het. Ayana my guy. Zij wil mij kort draaien, sinds is bij die en sinds is bij die. Tim kennis hier aan mijn side, ik word een ziek, coach en kap en mijn slide. Zij opa's, kaptein, ze doet weer verskoppen, maak wat die dood was. Als zij los tot de slot uitdraak. Ayana my maat. Zij maakt voor jou laat, want ik zat aan maat, hier in mijn garage. Tim ken die jongens aan staat, ze denkt dat ze coach en kan komen saad. Zo kan dat maar lekker, die is racist van jullie bitter. Auto, want ze komen in een rapper. Als ik zij reis zo vannacht, kijk die tijd, zij zat dan met die. Als elke jaar zit in mijn spot, zij zo zit ik zie. Ja, zo zit ik zie, dat ze banen en zij ziet ze. Ja, zij is sexy, maar hij is een kitwish. Wie skieter, zij stress van zij wil nou fitter. Druk dieper, relax je body man niet te. Ik weet het, zij koek je op zoals een kitten. Lisa, je loop op in zijn eten. Ah je, zij daarvoor op die bedden. Dat zij rijden van die bedden. En zij rijden de 16-seater. Ja, zij slaat ik op aan die bieten. Zij daarvoor op die bedden. Dat zij rijden van die bedden. En zij rijden de 16-seater. Ja, zij slaat ik op aan die bieten. Zodat zij kan maar praten, die is skinny, ze vist op mijn maat. Zo laat ons maar moe, hoe zit de groep? Hoe zit dat zij wat wij komen, dat is moe. Dames en heren, ons is klaar met die pool games. Die quarterfinals is confirmed. Is dat eerste game? Samurai, Roy, als het 10 minuten bereikt, ne? Maar jullie spelen eerste quarterfinal. Ja, maar ik denk zijn ze dan. Oké. Breng hij fietsen zien? Als zo'n technische verandering. Hulle sê, met die goedkeuring van die boot, die eerste quarterfinal gaat wees Liberty Whip versus Bethlehem Stars.